Oké, we doen het even vlogstijl. Ik heb mijn eerste paar Dr.Martens besteld via Marktplaats. En ik ben heel benieuwd of ze er net zo uitzien als op de foto's. Dit zijn de foto's. Op het eerste gezicht, het is gewoon ingepakt met een vuilniszak en een heleboel duct tape. Dus ik denk dat ik de vuilniszak gewoon maar kapot ga trekken. Zelfs nog een papiertje bij, man. Jezus. Ze zijn echt heel weinig gedragen. Er zitten wel een paar krasjes op. Maar man, die zien er echt nog heel goed uit. Ik heb dus gewoon €50 voor deze schoenen betaald, hè? Inclusief verzendkosten. En ze zijn echt gaaf. Super tof.